en we wien vannacht buren van elkaar. Zij slept naast in het hotel. De koninklijke familie slept de Koningsnacht in een hotel in Hurdergeriep. Er gingen al langere tijd geruchten nevens de inwoners en dat het dan ook echt wie waar het verschillend op reageren. Hij zat in de bus en ik had gisteravond ook gezien. Ik vond het heel bijzonder, want dat gebeurt echt nooit. Dat ze dat zelf leuk vinden. Het zei mij niks in ieder geval, dat hele koningsgedoe net. We hadden de hele dag bij Juster wat in en om het hotel was om dit mooi te maken. De onkomst van de familie wie amper te missen van de inwoners van Hurdergeriep en het nijs verspraatte hem vlucht door de regio in. Nou, we gaan alleen op het politiestation en dan gaat een blauwe bus. Nou, ik denk een 4 of 5 van die zwarte auto's reden erachterom. Nou, ik vond pretty politie. Ik denk dat ze zo geliefd zijn, dat er zoveel politie bij moeten. Nou, het gond al een paar weken van wat geruchten. En van de weken zeggen wij dat er wat speciale camera's plaats wien op de stritten. En er wien wat undercover meesting, dus dan begint het wel een beetje te dagen. De dag na de hege visite wienen er een soort mensen die even een bakje koffie drinken kwamen in het hotel, in de hoop de familie te spotten. Ik ben even in Dokkum geweest. Ik dacht van de morgen, nou, het is wel fijn om even te zien ook de koning ik nog kan spotten. Ik denk, dan wil ik even afsluiten met een lekker stukje oranjekoek en een bak koffie op het terras. En wie weet komen ze nog even waarom. Maar ik heb al begrepen dat dat net het geval is. Nou, hij moet nog foto's maken of wie er net echt het voor. Hele volle foto's en filmpjes. Ja, we zijn nou zo dichtbij, dit moet ik wel mooi maken. Dit maatje vind ik net zo vaak meer mooi.